Oh, zaken. Het subboot gaat haar zelf die kant op. We gaan hier wetter. Ik is wel om in holle zien dat ik zoiets ga van, nou, kom maar op. En ik wil dat het toch stiekem een beetje spannend is. Ik snap dat het leuk is, maar doe maar nee. Hey Elke! Hoi! Hey Elke! Oh jongens, heel leuk. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Voor Youth op de planning. Nou, we willen de correct aan. Zaken zit nog in de chill modus. Ah jongen! En Ildo is al ook klaar. Hi jullie! Ildo die terroriseert je de boel op het heden wat. Ik ga echt, nou ja, check maar even. Ik ga echt van alle tafeltjes het spul aanhalen. Want nu lukt alles wel aan, hè? Ja, mevrouw grijpt graag. Nou ja, dus ik ga het spul maar even omheen zetten. Om heel tijd nee te zeggen, dan laat ik het zo in, dan maar meer. En dan maak ik er heel tijd achterover hakjes en niet. Van YouTube planning. Ik zal me aan eerst even een beetje opwarmen. Ik ga hier nog een stapel met posters en flyers die ik ook even bedeel ha. Nou, nog een listje met dingen die ik deel wil. Dit is nog een camera van die ik mij gewoon naar het ziekenhuis. Toen ik beval met van Ildo, die moet er nog steeds even van. Dus nou, dat werd wel heegtierd, hè? Ze is nou 10 maand. 10 maand. Nee, nog een maand. Nog een maand. Joggen maand, toch? Of 10? Ik dacht Joggen maand. Ze is Joggen maand, dus het tiert dat ik die foto's even op de computer zetten ga. En kijk ze even wegje, want ik ga ze eigenlijk nog net weer romsjoen, dus dat is wel leuk. En ik hier de paspoort in de af, die van u ben nog heel nog, maar die van Zaken die is verrong. En we gaan in januari, zoals het nou stiert, hopelijk naar het Boetenland, naar Gran Canaria. Dus ik wil even pasfoto's van de bandmates, dat is sowieso leuk. En nou ja, Zaken met dus een nijn, ik zie hem even foto's, het is echt te schattig. Echt te cute. Check dan. Zo'n schatje. Zo cute, hè, best toe. Lief. Hey, mosje. Hoi, Wiefke. Kom eens bij hem. Ja! Nou, ze had meer even voor Zaken. Ze gaat de bocht om naar Zaken. Ze had gelijk, volle gezelliger. Nou ja. Ik zit me dus even opdwaan. Aan eerst even een bakje koffie vanzelfs. Dus ik denk even bij een paar zaken bij Klaasje. Die ben weer thuis van vakantie. Die had officieel nog wel een week vakantie. Uw vakantie zit erop. Dus wie moet weer aan de bak? Jelke is weer aan het werk. En ik pak mijn ding echt weer op. In de band ben nog natuurlijk, of zaken is nog wel vrij. Dus nou ja, ik wil ook nog wel wat leuke dingetjes doen. Maar in principe zit uw echte vakantie zit erop. Ik mag heel eerlijk wijzen dat ik het wel heel goed doe op structuur. Dus ik merk nou al, nou, dus dan de tweede dag dat ik denk van, oh ja, gewoon weer een beetje in een soort van normaal ritme. Dat is wel lekker. We gaan even naar Park Beppe. En dat is heel leuk. Dikker op maakslak. Ja. Bleh. We zijn druk een promotiemaatje voor uw nieuwe stick. Dan hebben we hier nog een poster op wijn zetten. En het doel is om die karren dan om de per dagen even te verzetten. Ik ben zelf echt super grutsig op het resultaat van de poster. Oh, Zaken! Het subboot gaat haar zelf die kant op. We gaan hier wetter. Jeetje. Sjepake had de pomp al aan achter. Hey. En dan pompt het naar de sleerter. Zoveel rein hebben we gewoon vannacht. Allemaal magisch, hè? Ja, maar is de waterbaan die stikt gewoon. Ja. Oh, shit, subboot, die kan haast zal ik gewoon erin. Het scheelt net zo vol meer. De deksel vol met water. Zullen we eens ook tegen bier komen? Ze waren net echt op die steens, is dat? Op welke? Nou, op die eerste stap tegen me. Ze blowen wat achter. Oeh, tik erop. Aan wie de zak. Jij niet zak, want ik krijg je niet zak. Oké. Ja, nou, nooit erover te denken hoor. Ik ben begonnen met een listje aan te werken. En meestal doe ik de minst leuke ding eerst. Zodat het leukste oerbloot. Maar, nou ja, ik zie natuurlijk die camera van... nou ja, dat ik van de bevalling, zeg maar. En ik dacht, ik doe dat gewoon nou een keer eerst. Maar nee, er zie je net nog wat orenfoto's op. Dat is best wel lachen. Dus ik schrik net. Maar Ilse en ik op ons mooist. Ik mag je wel bij vertellen dat dit een bewuste actie is. Hè? Net dat we structureel samen de foto staan. Maar nou, let op.
Wauw. Ik zal even er terug in struinen. Nou, schön. Toen kwam deze, hè? Dus dat is een stuk beter. Ik show hier een van de eerste foto's die ik maken ga om de camera even te testen. En dat is van het wiegje. Oh. Ik hier een plande keizersnede, dus ik wist de datum. Ja, het kind natuurlijk ook jij er komen, maar nou ja, ik hier de datum. En de sneunes, daarvoor hebben we nog heel het ontwerp om zaken zijn sleepkamer kleed te krijgen. Of tenminste zijn tijdelijke sleepkamer, de boaterskamer sleep te nou in. En die is zouden, zodat de babykamer ook kleed kon. Die hebben we toen ook nog kleed maken. Dus echt een hele sneur bij man en maagd. Zodat ben dan die zwangerschapshormoon net in wat nee te zeggen. Maar dan gaan we alles nog goed kleed maken. Ach, heel charmant. Tja, dat is dan weer een voordeel. Ik ga geen weeën horen of zo. Dus ik zit gewoon heel relaxed de tas even nu te pakken in het ziekenhuis in een heel mooie Japon. Wauw. Ik is wel om in holle zien dat ik zoiets ga van, nou, kom maar op. En ik wil dat het toch stiekem een beetje spannend is. Nog hier maar Jelke. Nou ja, dat moest mijn molkapje. Het is wel een heel gekke situatie natuurlijk, maar ach ja. Maar je een beetje oei aan de meesten die er verstand van haar. Maar het is best spannend. Bij zaken heb ik spoedkeizersnede hoorn. En daarvan herinner ik me heel volle pine vooral. Maar bij de keizersnede zelf net zo volle pine. Maar ik weet nou natuurlijk, ziet helemaal geen adrenaline in. Dus nou ja, en ze zijn echt van, hey, op zich het boosste wordt verdorven. Maar echt wat er binnen Indië wordt, dat kist wel vielen. Nou, ik zie hem vertellen, dat viel ik echt. Dus je ziet een hele verbieden holle. Dat wie toch best nog wel pittig. En omdat Ildo nou net super goed indaald wie, moest ik echt met 2 man zeg maar trouwen. Dus dat wie nog wel even een dingetje. Hè? Wie nog wel even een hele happening, zeg maar. Nou, deze beelden bespaar je Jim. Oh, als je. Jelke ziet het mooi nice mee, dus dat. Nou, hier kijk ik vregen. In principe mij de ruggenprik, mij dat oors net. Maar dat doe ik wel heel graag, omdat het vorige keer bij mij wat verkeerd ging weer. Dus Jelke mocht bij de rugprik ook bij me zitten. En die had ik heel tijd bij de keizersnede mooi naast me zitten. Dus dat weer wel heel geruststellend. Heel lief. Nou, daar weer ze. Als je met lietse kapje. Vet cute. Nou ja, dat is wel mooi als dat dan echt bewust mij krijgt. Ik ben hier natuurlijk nou hartstikke helder en fris en fit. Dus ik kon het heel mooi zien, dus dat weer wel heel mooi. Nou, je zus met terug het. Nou ja, dan voelt het toch echt wel als een bevalling, Kingo says. Dat is echt toch wel heel mooi. Nou, sure. Zij bliert. Oh, wat mooi om te zien. Ik ga dit dus nog net echt even roos, jongen, dus dat is wel leuk. En hier is er. Wat is er dan alweer groeid, hè? Jeetje. Liedspropke, sure dan. Ze wie zo'n poen. Krapon zo'n poen. En heel lieds. Onder de 50 centimeter. Dus weer echt liedspropke. Alles even checkt. Hoe het gaat. Jelke zit er mooi bij. En toen mocht ze lekker bij me lezen. Is dat schattig? Is dat cute? Eetjes voor het mooi helder. Ik zie toch echt wat het Ildo is. Wel wat een smeller kopje nog, maar super cute. Het heid en de dochter. Het zijn toch wel echt de bijzondere dingen in het leven, vind ik. Oh, schatje. Oh, poepie. En ze hapt de foto aan, dus dat weer heel mooi. Dat ging mijn zaak ook heel soepel. Dus daar maak ik absoluut naartoe glijden. Dat is beide keren heel mooi gingen. Nou ja, dit is gewoon goud. Prachtig. Zo, nou. Blieb memke. En na je wat drinken, heel tevreden lekker koesen. Oh ja, zaken die Jelke hier zaken in een dokterspakje dingen. Dus die kwamen in een dokterspakje binnen. Zie je dan. Grote broer. Ik krijg nog even een pleister om mijn vinger.
Zo wordt de zaken dan ook alweer groeit, hè? Zo'n lidskop gaat hierna. Hij wil heel graag, het eerst een broodje trouwens, maar heel graag een broodje of zusje. Dus ik ben blij dat dat bij ons toch nog slagje mocht. En dat, ja, hij geniet er elke dag nog steeds van. Zet met deze lach op zijn holle, die is er nog steeds. Hij vindt het prachtig. Hij is ook heel lief van Eildau. Echt super, super mooi. Oh, lietse gentjes. Nou, zie je dan zitten. Prachtig. Ik wil wel wat foto's bestellen met je van, want dit is wel te mooi om net te gaan. Waarin gewoon een klein. Viel je ook weer wat beter. Eigenlijk viel ik mijn voeten knap en goed. Ik weet wel dat ik naar zaken best wel les gewoon heb van de wond van de keizersnede, maar bij Eildau nou, weinig tot net. Oh, dit weer extra leuk. Van zaken zien klassen gaan ze al hier een bennewijntje maken en dan een slinger van maken. Die had mooi Bibi hong in het ziekenhuis. Nou, daar weer ze liet prinseske. En dan kun je net ophouden foto's te maken natuurlijk, want dat is vast te schattig. En toen mocht ze mij naar huis. Wat eerst in de maxi-keuzie. Sjaaltje maken het erop een sjouwtje. Ja, even op visite vanzelfs. Ja, dat wie was kan. Er mocht net volle meesten in het ziekenhuis komen. Mocht eigenlijk alleen de midjes in komen. Jelke mocht wel de hele dag wezen. Maar voor de rest mocht er maar één per dag één keer komen. Dus ik had er 2 dagen geweest. Dus mijn mem is een keer geweest. En Afina is een keer geweest. Maar ja, ik kijk wel graag wel dat Ilse komen mocht. Of mijn kwam of kwamheid. Maar ja, dat kon alleen net. Dus nou ja, dat wisten we van tevoren. Had ik goed hoor. Dus nou. Ik moest sowieso dat mijn eigen mem de bivi en de oren had zijn van dat maar je maar uitvechtje. Ik woon net tussen mijn zusjes kiezen, want die ben bij beide lieke diever. Maar ja, er was ik graag gewoon de omkes en tantes chillen. En die wilde ik graag zien. Dus dat wie wel lastig. Dus zodra het thuis koe, is het thuis ik kwam om naar te zien. Tje. We hebben een opa en beppel. Ja, dat is dan toch al heel gek. Mijn keizersnede mag even in het ziekenhuis blijven vanzelf. Oh, wat schattig. Mijn squashzuske die had een poppen van 4 weken ouder. Tja, Tess en Eildau. Dan is het verschil wel zien. U is weer wat kwad en dubbel. En die van huis wat langer en fijn. Echt totaal verschillende popjes. Nou ja, ik denk dat wil ik toch wel even met hem delen. Het was een hele bijzondere ervaring om een geplande keizersnede te doen. Dus heel lang twijfelen, wat ik mocht kiezen in het begin. Van, mocht het gewoon proberen, ik mocht ook van keizersnede kiezen. Twijfel ik heel bot, dat ik op een gegeven moment dus echt les kreeg van mijn spieren, die weer squat. Terug dat mijn buik zo gauw groeide. En nou, toen ging het advies toch wel echt richting een keizersnede. Ik mocht nog steeds natuurlijk bevallen, maar hun advies ging toch echt wel naar een keizersnede. En ja, ik had toch echt de keuze maken om dat te doen. Nou ja, en de ene vindt er dit van, de andere vindt er dat van. Maar ik mocht die keuze gelukkig zelf maken. En achteraf ben ik heel blij dat ik die keuze maken ga. En ja, ik ga echt heel erg genoten van mijn kraamweken, maar nou, eigenlijk ook wel van de keizersnede zelf. Ik had het heel mooi bewust meegekregen. De eerste keer weer alles zo hectisch en te nauwe noten. Zei me dus een wonder dat zaken er nog goed uitkwamen is, want dat moest echt met spoed. En dat wil gewoon eigenlijk net weer mijn meidje. En dan kon het weer heel goed dat het uiteindelijk toch weer een keizersnede wordt. Dus ik ga een goede keuze maken en daar steek ik nog steeds achter. En ja, er ben ik gewoon die zei van haast net een natuurlijke bevalling gewoon. Nee, dat klopt. Nou, ja, zwaar. Ik ga 2 zoene bandjes op de wereld zetten. En en ik ben mijn docht grutsk op mezelf. Dus ja, ik ben wel nieuwsgierig. Ben je hem gewoon bevallen of gaan we een keizersnede gewoon spoed of plant? Hoe gaat dat bij je? Laat me even weten. Ik zou even zien naar de jongens van Kim. Ik ben er ook weer een boertje lekker boeten. Ah, shit, je bent een man. Wat gaan we bedijn? Oeh, piepskoem. Wat doen we ermee? Oeh, net de botgriemen met de piepskoem, hè? Ik denk net dat pakenzaken dat heel grappig vindt. Ik snap dat het leuk is, maar doe maar niet.
Dat is plastic, hè? Komt het in de natuur. Maar we net gaan. Hoe weet je hem? Leuk hoor. Wat ben je aan het doen? Kijk, hoe een huis bouwen. Een huis bouwen. Ja. Het is nou lekker waar, jongens. Ja. Kijk er aan. Ja, echt? Gaat het eruit? Ja, best een hele grote bol. Oh. Maar Oh ja. Even bij boer Marjan en boer vrouw Tedjet, maar Rolf-Jan kon nog een buur zitten. Maar die ging een beetje te zwemmen, dus ik mag niet in de huis hoor. Dus ja, zaken behaalden, die wil ik wel zwemmen. Maar ja, ik ken het alles, je kent het alles. Knakwasjes, nou ja, lekker makkelijk. Die in zijn in, ik vind het best. Ildo had al een lekker stukje ballen. Oeh, lekker. Lekker wiefka. En de jongens zijn nog even zo'n game. Ik schrijf totdat het clear is. Maar even een game. Waar wint? ik. Doe? Goed zo. Rolf-Jantje, die was verwisseld van die van die game. Ja, denk ik. Oeh! Die peel! Die peel! Terugzien! Was ik zien? Nee! Dat is een speler! Nee, die is correct verwisselen! Oh ja! Die is correct verwisselen! Nou, penalty, kom op. Hier! Ja. Eer. Jelke! Hoi. Ah, Elke. Oh jongens, geen leien. Je leert onder het petje. Oké, zaken. Ik ben onderwijs met de flyertjes en de Poster! posters. Zo even een plakje voor op ziekje. Zullen we het even jaren? Zo, hier is wel een bordje. Misschien maar je wel in op. Ah, shit, perfect. Zullen we zijn grutten doen? Zullen we zijn grutten wel van mij pakken? Maar even een punaise ziek. Zullen we weer een pilletjes delen hier? Ja. Ik heb deze goed pakken. Zo, nou, we hadden weer een hele leuke dag gewoon. Het was weer een beetje een gewone dag. De vakantie was het voorbij. En er moest weer wat gebeuren. Ik had hier nog een repetitie van toneel, een extra repetitie, want het mag toch nog wel in je oren gebeuren. Dus we zullen nog even extra repeteren. En nou, dan ga ik wel weer nog 10. Komt vers clear. Komt altijd clear. Het maakt altijd eerst op zijn malst en dan uiteindelijk die druk werkt wel goed. Dus nou, dat weer de dag voor jullie een beetje. Ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw tomkom omheen. En via het net de chill te downloaden voor de tablet als telefoon. Want een nieuwe chitsvlog. Doei!